Ja, was ook in dezelfde kamer. Verboten. On ne mange pas. No eating. The noise of smacking lips and gobbling is outrageous and therefore unwanted. Alles, maar dan ook alles, dient spik en span te zijn voor uw audiëntie met de koning. Artikel 3D 405. Tout doit être is waiting for you. Le roi vous attend. De koning erwartet Sie. Wel edele gasten, dear guests. Welkom in Symbolica. Het is van het allergrootste belang dat u... Wat is Alle dit? tovertwinkels! Hallo allemaal! Pardoes, onze koninklijke tovenaar. Wat een saaie boel zeg. Wat doe jij hier? Ik heb een veel leuker idee. Geen audiëntie, geen regels, maar ga met mij mee. Nee. Eén reis door vertrekken vol magie. Het heet hier niet voor niets het Paleis der Fantasie. On tour through the Palace of Fantasy? No. Obey the rules. Denk aan de regels. Transito, culto, fabulu. Trage treden, open u! Voorzichtig, het is ongehoord wat er gebeurt met de trap. Wat? Nou, wat? Kom, snel! Geen tijd te verliezen! Entree! Voorzichtig, luister niet naar Pardoes. Snel naar beneden, vrienden! Want aldaar staan voor jullie fantasievaarders klaar. Not down. You're in control.
Adieu, niet zitten. Tot snel. Dag. Dag. Tot ziens. Alle tovertwinkels. Tot ziens allemaal. Au revoir, goodbye. Auf Wiedersehen.